Goejoen, het is dinsdag 10 februari, dit is Bient en Joen zit hier aan tafel. Nelke IJzenacher, een eeuw na de opgraving krijgt het skelet uit de terp van Hegebeintem weer een gezicht. Hilda Boesjes die neemt dus via Google Street View mee op excursie terug het Woudokemaal. Hartstikke leuk om eens een keer te doen. En uit lezen van dit boek, pak hem er even bij, hoe je neerweer eten voor te smieten. Landgenoten. Het valt misschien niet zo op. Maar Iedere Nederlander verspeelt. elk jaar En niet één, niet twee, maar 50 kilo aan eten en drinken. Stom, hè? Want Met restjes kan iedereen wat lekkers toveren. Ja, dit is een campagne, Joert starten van Sieren. Het gaat, ja, dat heet Klikipedia leuk. Toevallig gaat het sluit het prachtig gewoon op die boek. Maar dat was dus zelfs even een beetje lekker. Maar het is maar een gerucht wat hierin staat. En dat heb je maar te krijgen, hè? De kontjeskies. De, De kontjeskies. de ploskus. Of de plaskes. De ploskestaat. Dus, dat is lekker? Heerlijk. Oké, nou, dat was wel even shit. Ja, we gaan verder met het volgende onderwerp. Want het skelet dat jou nou achter mij zuggen, misschien heb je het wel eens een keer zien in het Fries Museum, dat kan zomaar. Maar dit skelet krijgt nou eeuwen weer een eigen gezicht. Nelke IJzenacher, conservator van het terpencultuur in het Fries Museum, wat ik zei ze. Ja. Dit gezicht achter mij, hoe vaak ren jou er bedel? Ja, ik heb het natuurlijk al heel vaak gezien. Het ligt bij ons in de vaste opstelling en het heeft ook eerder bij ons in de opstellingen gelegen. Dus heel veel mensen zien het heel vaak. En zeker toen we ook bezig waren met de tentoonstelling heb ik er natuurlijk veel naar gekeken. Dus ze is een goede bekende van Ja, me. zo. En Ja, het zit zo. er al hier wat luguber uit. Ja. Zit er een beetje wat een persoon van mij? Waar is zij? Ja, dat is de bedoeling, hè, om er een persoon van te maken met een gezicht zometeen. Nou, we weten dat het een vrouw is. Ze is begraven in een boomkistgraf, dus we noemen haar altijd de dame uit het boomkistgraf. We weten dat het een volwassen vrouw is, dus ze is ergens tussen de 40 en de 50 waarschijnlijk geweest. Nou, ze is met zorg begraven in die hoge terp van Hogebeintem, met een ketting om en helemaal mooi neergelegd in die boomkist. Ja, we Dus- zeggen nou ook de bonker, Ja. staat die daar lezen? Precies, ja, dit is zoals het bij ons in de opstelling lag. En hier is de vitrine opengemaakt om haar daaruit te halen. Want ze moet natuurlijk tijdelijk weg om haar op te sturen naar Amsterdam. Want daar wordt de reconstructie gemaakt. Dus hier zien we bijvoorbeeld een deel van haar ketting. En hier wordt ze langzaamaan voorzichtig in de kist getild voor transport door mijn collega's en mijzelf. Ja. En Dus ik met had veel wat net zorg. om dat ze verste hoor. Ja, het is natuurlijk sowieso moet je er heel voorzichtig mee zijn, want het is natuurlijk heel kwetsbaar. En je bent extra voorzichtig omdat je weet dat het een persoon is geweest, een mens. Dus dat is altijd wel met veel zorg. En, Ja, moet want dat het wel is gebeuren. een eeuw lien is het opgroeven. Ja. Maar hoe oud is zij? Van wanneer komt ze? Ze komt uit de 7e eeuw, toen is ze begraven. Dus er is een datering van gemaakt. En ze is inderdaad rond 1905 is ze opgegraven tijdens de grote terpafgravingen die Hogebeitem die steile kant hebben gegeven. Die heel veel mensen denk ik wel kennen. Ja. Dus zo lang is ze Maar ja, er al. nou is het gewoon een zaadje daar binnen. Dan gebeurt dit mooie lichaam. Ja. En dan lees je lekker te resten. En hoe het in uit te denken hoe je eruit zien. Waarom Ja. wil je hem dat wel weten? Nou ja, we zijn natuurlijk altijd heel benieuwd hoe mensen eruit hebben gezien in die tijd. Hè. Nu is het vaak iets heel abstracts. Je weet die terpencultuur en die mensen die op de terpen hebben gewoond. En je hebt daar wel een beetje een beeld bij, maar nooit echt een gezicht. En we zijn nu bezig met een tentoonstelling over de goudvondsten uit de vroege middeleeuwen. Die worden straks in juni in de tentoonstelling Goud gepresenteerd. En dan is het leuk om ook een gezicht te geven aan die periode en aan die bewoners van En de waarom terpen. specifiek aan haar? Nou, zij is voor ons natuurlijk een beetje een icoon van de terpbewoners, want zij ligt altijd bij ons in het museum. En als we denken aan een terpbewoonster, denken we altijd meteen aan haar. En je kunt je voorstellen dat zij in die tijd op die terpen rondgelopen heeft, specifiek op Hogebeintem. En dat ze misschien wel de fibula van Wijnandum ooit in het echt heeft gezien. Ja, En dat maakt het zou ik nog natuurlijk kennen. leuk om er een gezicht te geven. Maar Ja. ik begin altijd een beetje te fantaseren. Hè? Had je Ja. dan, ja, dan rinst er heel vaak del. Ja. Heeft een beeld? Nou ja, natuurlijk een klein beetje. Je denkt daar wel een beetje over na. Zo van, het is een Friesin op de terpen, dus ze zal Dus blauw, vast hè? blond en blauwe ogen. Dus nee, maar Beetje verder... zoals Hilde? Ja, het zou zomaar kunnen. Of zoals Hilda, het zou allemaal kunnen. Ja. Dus, dus ik ben ook heel benieuwd hoe het eruit komt. Maar het is net, ze zeggen er altijd wel wat oors uit, denk ik. Ja, als dan die reconstructies juist die het West al. Maar verschillen ze nog wel qua maar wat wij binnen? Want dat Nou, genetisch niet. eigenlijk niet. Nee, ze zou haar gewoon kunnen herkennen. Zeg lijkt maar, net op straat Lietser als of dat ze een oor gezicht heeft. Ja, ze is ongeveer 1,60 meter. Maar ja, ik ben zelf ook niet zo groot. Ik ben 1,64, dus ik vind dat niet heel opvallend. Maar nee, dus ze zal wel iets anders misschien zijn. Maar genetisch komen ze... Het is bijvoorbeeld geen Neandertaler of Nee, dat niet. iets in die trant. Dus het is echt wel gewoon een modern mens. Ja. Ja, hoe lang wordt het dat in Amsterdam voordat ze dat helemaal
reconstrueerd? Hè? Nou, het proces neemt wel enige maanden in beslag. Hoeveel? Zeg maar. Nou, wel een paar maanden. We gaan in juni gaan we haar presenteren. Dan is de bedoeling dat ze af is op 6 juni. Dan gaat ook die tentoonstelling over goud open. En dan willen we haar natuurlijk gewoon graag ook daar laten zien. En dan begint natuurlijk de volgende vraag, namelijk hoe moet ze heten? Dus roepen we iedereen op om na te denken hoe ze mag heten. Nou, ik heb gezegd dat mag alles, behalve iemand bij ons in het museum, zeg maar een collega-naam. Dat lijkt me niet zo verstandig. En Nelleke al helemaal niet. Ik denk ook niet dat die naam op de Friese terpen voorkwam. Dus maar iedereen kan erover nadenken. Ja, het is een mooi proces. We hebben de Aroen hier, wat zou ik al wel vaker zien. En nu is er kwartliek weer een jongen presenteert, Aak, uit de Ierzertiets. We zijn zien naar het Jeugdjournaal. Ja. Daar dienen ze dit. Ja, zo heeft Aak er waarschijnlijk uitgezien. Aak leefde zo'n 2200 jaar geleden, in de ijzertijd. Dankzij stukken schedel en botten konden deskundigen Aak namaken. Hoe doen ze dat, Krek? Dat nou eenmaal uitzien? Nou, helemaal precies weet ik het natuurlijk niet. Daar heb je de deskundigen voor die dat kunnen doen. Maar op basis van de schedel, de vorm van de schedel, kunnen ze een heleboel weer opbouwen eigenlijk. Dat is met allerlei forensische methodes. Kunnen ze de spierdiktes en de spier opbouwen en dan de huid kunnen ze helemaal reconstrueren. Dus die vorm van het gezicht, die wordt ook echt heel erg nauwkeurig. Ja, dat en dan bloedt dat skelet intact en dan komt er alleen nog een gezicht? Nee, het is zo dat de schedel die blijft gewoon bij het skelet liggen, hè, zoals het er nu ook ligt. Dus die reconstructie die komt daarnaast. Dus je hebt een aparte kop. Dus er wordt eigenlijk een 3D-scan gemaakt van die schedel. Daar wordt een print van gemaakt en daarop wordt die reconstructie gebouwd. Dus het skelet blijft zoals het is. Helemaal en daarnaast voor de mensen die dat mooi vinden en voor de mensen die er een gezicht bij hebben willen. Ja, dadelijk weer een nijhaatstik in uw serie oer de inwoners van Haas. Joen een man die het thuis de zee mist en op zee zien stadsje. Nou zullen we eerst op excursie met heel de boesjes in het Woudegemaal. Want dat is wel heel aardig. We hoeven er helemaal net naartoe. Normaal sprutsen komen mensen bij jou om een excursie. En wij kunnen het nou via Google Street View doen. Nou, ik doe de laptop er maar bij om. Want dan zit ik het foto dadelijk even u testen. Dus dan kun je hem even mooi zien. Dat is ik wel aardig voor je. Want ik pak nou wat je normaal sprutsen door dat poppetje even op. En die kwak ik zo. Woep. De boppen. En dan komen we in het Woudegemaal. Wat is dit bijzonder? Of net? Ja, nou, dus, het is wel heel grappig, hoor. Dus die is nou voor mijn kantoor. Dus ik zou zeggen, kom er maar even in. Ja, ken je dat? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Klikken? Ja. Nee, dat doet hij net. Nee, sure. En dat is dan de grap. En met nog wat verrassingen blijven, hè? Ja, zullen we eens even omzien? Want dit is wel een beetje het centrale punt hè, van het Woudegemaal. Ja. Wat zorgen we hier? We staan midden in de machinehal. En de kant uit naast die staat een pomp. En voor die staat waar het pieletje in de gaat. Giest de hut voor de, voor de gates. Nou, ik vind het zo mooie dingen. Het is een 360 graden projectie. Dus ik kerst overal in en rondchen. Dit is wel heel bijzonder, toch? Of net? Dat je nou even staat vanuit huis of vanuit de studio. Nou, ik denk van de andere kant van de wereld. Kerst even bij u koekeloeren. Ja, ik wil nog even een stapje dan. Want ik ging hier nou even de treppen in. En dan kom je hier. Dat is echt wel heel specifiek, hè? Dit is het Shettelhuis. En dat is, hier staan 4 shuttles. En hier maaien wij de stoom. En hier gaat door 2 weken de vlam in de pijp, zeg maar. Want dan gaat het gemaal weer onder stoom. Op 24 februari voor een oefensessie. En dan is het hier in en al actie. Ja, maar we hebben het nou even hoe dit. Want je bent hier ook al heel uniek mooi. Ja. Hoe kan het dat dit nou in één keer op Google Street View te zien is? Nou, Google is natuurlijk internationaal. UNESCO Werelderfgoed is ik internationaal. Google Street View bestaat 10 jaar. En ze hebben daarvoor een aantal special objects zocht in Nederland. Special collects, moet ik zeggen. En daar hebben wij erin van. Ja, en dat is natuurlijk wel heel bijzonder, want de Amsterdamse grachtengordel stiet er bij Gliek op. En de Nederlandse werelderfgoederen vertellen natuurlijk het verhaal van Nederland. En het verhaal van Nederland is een verhaal wat gaat over wetter, over Nederland als makkerland en Nederland als burgersamenleving. En eigenlijk voldoet het Woudegemaal aan al die 3 criteria. Ja. Dus wij passen heel goed in dat plaatje om zien te laten wat het UNESCO Werelderfgoed en met name in Nederland dus budget.
Ja, maar nou, dan snap ik dat, hè? Maar dan wil je er dus bij wezen. Dan wil je Ja. fysiek in die ruimte staan en die geur van olie roeken. Ja. Dat heb je hier net. Nee, en dat is dus het leuke, want een heleboel mensen zeggen van, nou, als dit er is, dan komen de mensen niet meer. Nou, ik Dat is denk net dat zo? het absoluut net zo is, want wat worst dat zei ze zelf, de worst die geur van olie roeken en de worst, als het woudigemaal on is, die hartslag jaren en fjilje die Ja. daar in dat Ik gemaal pruts nog is. even terug trouwens, Ja, hè, want het is prut er even natuurlijk heel terug. mooi. Als je dat, nou, oké, wel eens even zien. Shit, dit is mooi, hè? Ja, nou, het lollige is, je oorsmeest net achter de pompen komen als Oh, het nee. normaal draait, maar nou wel, hè, want dat ken dan gewoon even. Nou, maar als er plakjes komen, west oors misschien net komen meest, want dat is tijdens draaiend gemaal hebben wij ik touwenspant, dat moet, want we moeten natuurlijk wel instaan voor de veiligheid van onze beziekers. En er is dus in een industriële omjouwing. Dus, en mij deze mogelijkheid kun je ook wel zien. Ja, dus die Ja. UNESCO-status is in 1890 geen die kregen, hè? Ja. Heel belangrijk, Ja. denk ik. Dan komt dit erbij. Ja. Verneem je hem dat je hem aan alle kanten nou de vruchten van plukken? Ja, wij, de UNESCO-status zet dus op een kaart, zet Friesland op een kaart. Wij worden zien als een belangrijk icoon voor onze provincie. En wij merken dat vanuit het buitenland, vanuit de hele wereld, komen toeristen naar het Woudegemaal. Wij zijn er klaar voor. Wij hebben een app in Joggentaal, dit jaar in Sientaal. En die rint van het Fries tot het Chinees en Japans. En men kan in zijn eigen taal terug uw gemaal, maar ik terug het bezoekerscentrum in. En het voordeel van die app is bij Gelieks dat wij hebben 100 vrijwilligers. Ik zou even zwaaien, nee, dat waar. Wij hebben 100 vrijwilligers en die vrijwilligers die hoeven net geen Japans te leren. Dat kent ik net van die meesten vreetje. Maar als er 2 Japanners in een groepje zitten, dan kan die mij de app terug het gemaal heen. Zullen we eens even zien, want dit is natuurlijk hartstikke leuk, hè? Zo'n Google Street View. Maar je wil even die sfeerpril, hè? Ja. En wij winnen vrienden hierbij, doet alles wat de stoomkamer. Even zien? Ja, laten we het maar even zien, want dat is altijd voor u geweldig. Dit is het gemaal op zijn best natuurlijk, als het onder stoom gaat. Dat wil wel altijd. En dan komt het eigenlijk in eerste instantie, hier mag ik eigenlijk net hierbij wezen. Maar wij moeten. Dat, Je dat mocht niet er van wie even mocht bij dat, hè? wezen. maar de Ja, je camera. mocht erbij wezen. En ja, het is een soort van. Ik zie ze wel eens, er komt in het Heiliger der Heiligen. Het is de kathedraal van de stoom. En maar het opstarten, dat komt heel correct. Dat kost volle concentratie. En dan krijgen we dit soort beelden. En ja, de laatste weken van februari doen we het weer. Ja, prachtig. Ja, ja. Nou, mooi dat alles zakint zoals het gaat. En mensen kunnen dus nog even op Google Street View pruwen. En dan in de vakanties. Maar dan uiteindelijk gewoon zelf even komen. Ja, dat is het mooiste. Ja. Mooi, bedankt. Ja, dank. Ja, deze week ben wij dus te gast in Haas. Het zou ik al even. Daar hebben ze de oude tijd een heel soort te krijgen mooi verorings. Ze hadden traditionele visserij in Haas, het al hier een zwier. En kokkelvisker Chris, die rekken zijn baan kwijt. En die moest op ziek naar wat oors. Ja, het zit er ook in. Er is één met het stadje en hoe dat is, ja, en anders zei ja, maar dit en dat. Nee, maar het zit bij sommigen zit het gewoon dieper. Ik ben Chris van Miltenburg. Ik werk in offshore en Harlingen is voor mij ja, mijn stadje, mijn omhulsel, mijn thuis. We zitten op de Noordzee, zijn we zo'n 80 kilometer noordwestelijk Den Helder. Zitten wij gemiddeld en van daaruit vliegen wij dus naar verschillende satellieteilanden voor gasproductie. Niet alles is bij huis te vinden. Het is wel mooi weten vertellen, maar ja, zo werkt dat niet. En op zee ben ik eigenlijk komen op een gegeven moment wel op het land werken. En elke avond thuis, weekends werken. Ja, en op een gegeven moment valt dat werk. En dan komt hetzelfde werk, op zee gaat het dan door. Ja, en dan kost het op een gegeven moment op zee te zitten. En dan, ja, dan ben je fut. Dan ben je 1 week fut, ben je 2 weken fut. Dan ben je een week thuis, soms korter thuis, soms langer thuis. Wees nooit wanneer je thuis bent, weet nooit wanneer je fut moest. Dan ben je altijd blij als we thuis binnen. Ik zei wel eens, het is het omhulsel, het huis is een omhulsel. En daarnaast de stad. En de weesthalers, de kisthalers, kisten op meesten. Kijk, wie we van Dick de zongen al, dat gevoel wat ik bedoel, dat ik begreep ten ander niet. Maar als Harlingen geboren, raak je dat nog op, ik weet. Wij zeiden wel in Harlingen, in volkslied, maar we zeiden wel dat het net een Harlingen volkslied was. Dat gevoel, wat ik bedoel, dat begreep een ander niet. Maar als Harlinger geboren,
Nou komt Matthijs komt er even aan, mijn grote boef. Hoi. Grote boef van open, hè? Ja. Kleinkinders vinden dat prachtig. Wel, die weet ook niet beter. Die weet, opa is weg, opa komt thuis, opa is weg. En het was met ons eigen ook zo eigenlijk. Ik ben toen de eerste geboren werd, Suzanne, toen was ik ook eigenlijk de hele week al weg. En dus ja, dat... En dan is het altijd wel eens min. Ik zei wel toen Jeanette, heb ik wel eens zei, hoe vond jou dat? Nou, die zei ook wel, ja, ik ben altijd wel momenten, dan denk ik, shit, moet ik het alleen doen? Want dat heb ik dan nooit, want ik zei ook vaak, thuis van het regelt alles. Ondanks dat het veel thuis bent, mist al dingen. En dan zijn dingen die hobbymatig een hele hoop. Hè, was dan mooi feest, die mist dan. Maar ja, ook wel feestjes, vrienden, kinderen die jarig binnen. Noem het maar op, kleinkinderen die jarig binnen. Ja, dat mist dan. Dingen hebben altijd zijn voor- en teugens. En ja, maar ja, dat is houden. En ik kan dat niet veranderen. Ik kan wel zeggen, ik ga aan de wal werken. Maar ik denk dat ik me helemaal niet lekker mee voel. Ik heb eigenlijk niks te klagen gehad. Het is eigenlijk wel mooi als het gaan is. He, dat offshore werd dan in eigen op een gegeven moment. Ja, dan denk ik, ja, waarom zit ik eigenlijk nog wat anders zoeken? Ondanks dat je dingen mist, hè? Ondanks dat je zeiden van verdomme, nou, ik zou eigenlijk wel een baan aan de wal hebben willen. Maar wat moet ik dan doen? Nou, dan krijg ik wel dingen, ja, dan ga ik een torenkraan. Ja, dan zit in Den Haag, Rotterdam, Amsterdam. En dan heen en weer vliegen, in een kost gaan, dan ben ik ook de hele week van huis. Daarin Haas. We smieten in Nederland vissen te volle eten voort. En dat is eigenlijk heel schande, want dat eten is vaak nog wel goed. En het gaat muilkoor om 50 kilo per persoon per jaar. Nou ja, dat is ook niet goed voor het milieu en ook niet goed voor je zinten. Heel overmaat. Nee. Je hebt toch de wij wat ontwan. En hij hem dit boek schreeuwd en die collega. Ja? Maar ook komt uit Friesland, daarom zit je even zelfs. Daar ben we heel druk op. Hartstikke leuk idee. Ik heb er terug in zitten te bladeren. Ja, ik smiet wel eens wat voor, mag ik zeggen. Ik smiet wel eens jerpels voor dat ik 12 treien heb. Denk ik, die bakken we toch net maar op. Hup, voort. Nou, dit boek wordt verduid. Ja, dit boek is dus heel goed voor mij. Dat zei mijn vrouw ook altijd. Daar is een gerucht. Een gerucht dat echt bij Jimwaai komt, hè? Ja. Vertel eens, want dat had maar die Dat kontjes had mij te krijgen. deze kontjes te krijgen. Dat is het, balen zit in de top 3 van het eten dat het meest voortsmitten wordt. Dus deze... En vooral die kant, de plof. De Hoe ploskes. nemen we de ploskes? Ja, De zo ploskes. nemen we ze. En dat is zo schande, want ja, als ze correct vers bij de bakker bij komen, dan kist er nog opeten. Wees ze lekker warm, wees ze lekker vast. Maar als ze wat te lang staan, ja, dan worden ze droog. En waar worden dan nog de droge kwasten eten? Nou goed, dan hebben we nou een heel leuk recept. Dat is de oude ballenkies. Ja, ik heb hem hier erbij. Dan kun je mensen even voort dadelijk in je boek zien. De oude ballenkies. Hoe werkt het dat? Ja, dat is heel simpel. Het is echt, alles was thuis oerhast nog. Een restje groente, de oude ballen. De hast een springvorm en daar doos de plasjes erin. We hebben vesten meest even in. En de puzzel staat de plasjes in de springvorm. Gooist al die restjes groente erin. Dan kloppen ze een eiken, maar wat molken. En die jest er doorheen. Een beetje cheese. En dan 200 graden in 30 minuutjes. En dan lekker eten. Ja, dames, hoe lijkt het Ja. wat? Hoe lijkt het wat? Maar wel lekker daar. Wat gebeurt er bij je met de ploskes? Nou, die gaan meestal naar de vogeltjes op de eind. Ja. Net lekker, hè? Ja, ja. Bedrijf? Ja, dat is een beetje hetzelfde. Ja, dat doen we ook niet zo Nou, veel. schande, Ja. want we smieten te volle voort. Wat heeft er met de banaan? Wat is dat? Dat is, banaan, die werk vaak, hè, de beurs. En dan is het te zacht. Dus was er maar dwangkist. In eerste instantie, gelijk bij de winkel, hing je ze op. Maar als je dissen krijg ik net, die jou ook mijn zoon wel eens mooi in de squal, die zei het bekijk het maar. Die hoeft er net Nee, meer. hoeft hij net. Nee. Nou, dan vindt het misschien wel lekker in een smoothie, maar wat yoghurt. Yoghurt, banaantje. Nou, lekker even met de mixer er doorheen. Kist het wat drinken. Maar goed, als ze nog net zo binnen, kist ze gewoon het beste ophingen. Dus dan als ze in de fruitmand lezen, dan valt alles erop. En dan hebben ze heel gauw beurs. En wat ik altijd helpt, is ik weet net dat we de machine laten kennen. Nou ja, Een stukje plastic. Oh ja, dat zie ik. En dat voorkomt dus dat ze sneller riepje. Dus nou kiezen langer, blozen langer geel. En Nou, dan is bij kiezen, deze echt Alleen nog om het uiterste puntje. Daar is er een Ja. stukje plastic. Oh, ja,
En dan kunnen die soms ook nog lekker mee. Dan mag je Ja. het wel hebben. Ja. Oké. Maar er zit toch volle meer in. Het kind eigenlijk al je net... nou, in trouwens. Ja, maar die jerpels, dat vind ik leuk. Die jerpels matten bij de appels. Ja. Waarom is dat? Nou, heel veel mensen gaan ze bij de siepels. En als ze dat doen, dan spruit ze heel gauw. Ja. Bij de appels, als ze daar haast, daar zit een stofje in, dan voorkomt het spruiten. Nou, ja, maar dat is dan het lekker. Dan heeft die muffe jerpels. Maar die kluut Nou ja, eromheen en nog. Het is natuurlijk ook gewoon... Ze hoeven net in dezelfde kom, als ze maar gewoon bij elkaar stenen. Ja. Nou, het is een gat in een merk. Want heel simpel, vreemd ja. genoeg, Ja. je hoort dus die sierencampagne. Hè? Ja, Maar al die Klopt. grappige filmpjes Ja, achter elkaar, ja. die reclames. Wat zei dat? Hoe wij nou op dit stuit nadenken hoe eten? ik denk dat we veel meer bewust worden van wat het eten wat wij eigenlijk maar eens eten doen. Wie gooien heel makkelijk iets voort. Ik ga iets te volle ries maken. Nou goed, er ging niks met mij. Ik gooi het maar voort. En dat is een schande. En ik denk dat wij, door al die lietse initiatieven, dat het steeds meer op de kaart zet wordt. Maar ik wil een stapje waarom. Waarom doen wij dat? Waarom ben we zo roeg maar eten? Waarom ben we zo roeg maar eten? Ik denk dat de waardering van eten eigenlijk een beetje voortrek is. We kunnen eigenlijk 24 uur per dag kunnen we aan eten komen. We gaan naar de supermarkt, die is altijd haast wel beschikbaar. Er is altijd wel eten. En het steekt niet meer zo nou. We hoeven niet meer zo wat na te denken. Want het nuver is, de tips die hierin staan, Ja. een heel soort van die tips, ja, die dienen paak en bebek. Die in paak en beb ook zo. Zo direct is het. Er zitten wel een hele Ja. hoop dingen Wentelteefjes, heeft de big league wentelteefjes, ja. Ja. Maar ik denk dat misschien de generatie van nou, dat alles is zo makkelijk je wat te verwend? verkrijgen. Ik denk En het het komt wel weer een beetje terug volgens mij, toch? Hè? Duurzaamheid Ja, en ja, dat precies. soort dingen. Ja. Ja. Het is wel heel mooi om te zien dat dat inderdaad weer weer komt. En dat daarom dit boek dat nou extra goed aanslaat. Maar is dat daarin ook een type missionaris? Dus dat zelf weer. Shit, want dat is dan wel een beetje geiten wel een sok. Hè? Als dan zijn iedereen dit ik nog begist Nou ja, maar dat is dus het leuke aan dit boek. Dat wil we niet van. We wil juist zeggen van mensen dat het zo leuk is. Dat het zo simpel is om mij een lietse restje... ik zei ik krijg de ries, maar dat is wat mijn dwang is. Maar er zitten 55 ingrediënten in het boek. En dan kist mij alles wat van. En het is geen kookboek, het is een keukenboek. Het is een verlengde van alle recepten die we meidje hebben. Dat je ook die andere tips erin hebt. Ja, van, precies. Zullen we nog even een foto zien van die zelf? Van die Ja. koelkast? Shit, er zit een briefkop. Ja. Nou, zie, wat hak er eigenlijk in? Dat mag ik even zien, want dat is Nou, de sisters nog maar een heel pak yoghurt, heeft nevens mij. En, Dat zit nog bij de Ja, en hele de- koelkast. Dat zit nog in de koelkast. en dan wist dus dat... Nou, dat is een goede tip, want voordat we naar de winkel gaan, zeg even bij die zelf in de koelkast, wat heb ik nog? Of zeg even bij die in de kast, wat lijkt er nog? En gaan mij dan maak ik een lijstje en dan kun je pas naar de winkel te. Vaak als we dat net doen, dan keep je al je dingen die het wel ha en dan haast het dubbel. Nou ja, soms dan had ik het, voordat ik dit boek maakte, had ik het zelf ook wel. Dus dan kocht ik per ongeluk nog een poeder spinazie, terwijl ik nog een hele te lezen hier. Nou ja, dat was hartstikke schande, want dan kreeg ik het gewoon net op. En, Nou, ik denk dat het al 2-3 boeken die verkocht is aan tafel. Ja. Het boek Koken met restjes is leuk. Zoent een weekend dus al te Cape. Drint als een gek. ja, de tweede druk is er al. Oké. Ja. Nou, fantastisch. Hey, succes ermee. Dankjewel. En laten we hopen dat we al hier wat zoener Ja. en verstandig met die omgaan. Dat hoop ik ook. Dames, 3 leuke Joen. Bedankt voor je bedankt. verhaal. En dan sluit ik Bient hiermee af, want dit wie het voor Joen. Morgen zit je de boonscoach van het Nederlands One Wall Handball Team. Of in Gay Friesk, Morgenkeertsen. Nou, nog een hele mooie Joen verder.